Je hebt gewoon net siletjes te broek. Ja, wij hebben ook wel een slits nodig. Dat is echt een leuke niet. Ja, hè? deze hebben we sowieso al. Ja, daar heb ik een jasje bij. Nou, maar heb ik in ruim. Deze nog groter? Nou, maar dan doe je er toch een touwtje omheen, hè? Ja, dat kan ook. Hoppa. Kink het een winkel Nee, het is net een winkel, nou. Want ik verkeer niks. Ja, als er maar tien was die zei, nou, dan vind ik dit zo mooi. En het steekt me zo mooi. En dan zeg ik, nou, vooruit, jou maar droog was of zo. Nou? Want dat is echt zo, hè. Maar de klanten, als ze het geweldig vonden, ze hebben die in een envelop. En dan komen ze maar blom, als maar droog was, als maar een oor, ditje of datje. En dat is dat van mij. Nou, dat is geweldig. Toen wij hier begonnen, alles van die losspel wat wij hier toen daar hangen, de meesten vonden dat zo prachtig. Ze zeiden, nou, als wij wat hebben, zullen we dat hier dan ook maar brengen. Nou, ik zei, dat wat apart is dan mooi dat wel. Nou, dat weer goed. Dus, en zodoende is het hier nog vol. En ben je hier graag? Ik ben hier al in de waarde de medisch, want dan gaat het mij te bord. Ja. Oh nee, dat moet je zelf. Laatst heb ik in waar de medie begroette me al samen. De meesten had ze hier dan tegen de doorkomen stellen. Dus toen heb ik het scootje zien geweest. Maar ik ging even op het door, zet het dan maar achter huis thuis daar. Nou, dan komt ze thuis en dan zit er de hele pups door. Dus dan kun je het voor die houden en dan je maar weer heen. Oh, dan brengen meestal het speel bij weer aan. Ja. Want ze brengen het wel altijd weer aan? Nou, dat behoud ik wel een soort wat bij, hè. Echt wie? Ja. Nou ja, dat is dan net anders. Nee. Bob is dit een ding vol mooi schelden. Maar van die Kom maar mooi, ja. Vind je vroeger wel reet dan? Ja. Of vind je dat wel kleur? Wat ze vroeger net heen, joh. Is het versteld van. Toen wisten ze nog meer dan wij nou. Ik moet oud spul hebben. Je gaat in een hogerhuiszaak spullen en die speelt 1895, dan moet ik oud spul hebben, dan moet je weer aan weten. Hè? Ja, dan ben je aan het, hè? Die had alles. Ja, is dat zo? Ja, wees. Ik moet nou een politiepak hebben. Een oud spul van een arbeider waar ik versies in zing. Dus dan is Anna de place to be. Hè? En wat kost dat? Nou, niks. Niks. Of niks. Ik zei dan altijd, doe maar wat in een envelop. En dan kunnen wij als naaistes of als helemaal van de, hier op mijn losspel. Ik jou het dan op die op mijn losspel. En dan kunnen wij, nou dan heet de meeste wat een padje. Nou? En ben je meestal wat gul? Ja, valt mij niks zo aan. Maar ja, we hebben nog wel wat crisis, hè? Ja, merk je dat? Ja, dus langs de schikkelijk niet meer, hè? En dan moest je van die bruine hozen onder hebben, no? Ja, deze maar eens even proberen. Maar waarom veeg je ook geen yield? Nou, voor die op losspel. Van Droriep, hè? Ja, maar als je nou, hoe maak je nou geld vrij? Dat kent dan nooit. Want dan zo'n je zeggen, nou dat is €1 en dat is €2 en dat is €3. En dat is van zo'n squallen. Wat juf nou krijgt maar kwam van die bandjes. Nou, dan maak je of zeggen van, nou dan dat. Nou, dat werkt net. Zat zijn nou de hele bubs mooi en dan kun je ze mooi thuis alles even passen en dat is toch vol mooi, hè? Beige je mantelpakje. Ik heb hier plakboeken. Nou, dat is echt heel leuk. Om dan te zien dat de mensen bedankjes doen, no? Nou, dan zien deze is prachtig mooi al je. Hè? En dat komt hier allemaal vet? Ja. Nou, zie je hier de hele familie Flodder. Maar dat lijkt mij nogal wat werk voor jou, of valt Ja, het aan? ja, er zit wel wat werk aan. Ja.
We moeten nou en dan maar even spinregen vanzelf, hè. Want ja, dat spul, dat... Ja, die moet er graag hoor, die beestje boer hier. En vooral nou dat ze hier zo hangen. Ja, dat had dus Mattensag van mij betaald, ja. En was je jou ook, of? Nou ja, meestal komt het smarig weer om. Dus dan neem ik weer een tas vol wasje in mijn huis. Nou ja, en dat maat ik, want die witte skelkjes hadden maar wat stissel in. Nou, dat doen ze hier niet meer, nou. Nou doe ik dat haast net meer, hè, want ze hadden het dan net erg in, hè. nee. Nou, dan mag je ook dit jakje maar aan, Ja. denk ik. Ja? Nou meid, best je al eruit, zo? Ja, zijn het wel best, hè? Nee, daar heb je een Oh, ik vind het wel goed, hè. Kinderen zijn maar erop. Dan moet dit wel even zo, hè. Oh, dat moet zo. Ja, want dan zo, en dan zul je niet nooit rijden. Ja. Ik wil ook. Goeie, Hoezo? wat ben je om dan? Even uitkomen, hè? Even van de wandeling. Ah. Even bekomen. Dus dan ga je hier even zitten? Ja, doe ik elke middag na het warm eten. Je hebt een aparte oerbuurman. Dit is die radio aan daar. Hè. Ja. Wat vind je ervan? Nou, zolang het niet begint meer lawaai te maken, dan vind ik het wel goed hoor. Oké. Ja, ik vind alles goed. Oké. Goeiedag heen. Goeie. Goeiedag heen. Dus jou bent die meneer zijn oerbuurman? Ja, ik ben overbuurman, ja. Dat klopt. En dan hingen ze toch vaker zo als ik eruit? Ja, zeker. Af en toe even nou. En de boel op steltjagen hier. Ja. Ja. En je met een radiovak om zo de buurman? Ja, klopt ja. Ik hou van muziek. Zonder muziek geen leven. Nee? Nee nou. En wat voor muziek is dat dan? Ja, van alles wat. Hardcore, Frenchcore, hip-hop. Oké. Jaren 80. Jaren 80? Ja, toch. Hou ik wel van nou. Wat voor muziek uit de jaren 80 dan? Phil Collins. Ja? Ja, daar hou ik wel van. Dus zijn je wat hardcore en daarna even wat veel Ja, kant. en wat rustige muziek erbij nou. Ja, ik kom hier officieel niet zelf vandaan, uit Leeuwarden. Maar ik woon hier even tijdelijk. Oké. Dus ja. Vies het wat? Nee. Oh. Ik ben niet echt een dorpeling. Nee? Nee, meer stadskind. Leven in de brouwerij. Ja? Ja, toch? Maar dan mag je hier even rustig om dan. Ja. Maar ik probeer het. Blijf ik daarop houden. Oké. En kerst het goed, maar die oerbuurman? Ja, zeker. Is een goede man. Vertelt veel over zijn duiven altijd. Oké. Dus, ja, dat zit er goed. Maar en hoe ben je dan te lonen gaan? Ja, via weer. Een hele omslag. Dus ja, Lang verhaal. lang verhaal. Laten we dat maar niet doen. Oké. Think twice, 'cause it's another day for you. You and me in paradise.